Het is gebruiksvriendelijk, veilig en heeft verschillende handige functies voor zowel particuliere als zakelijke klanten. Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En het belangrijkste nieuws is dat D66 ook op de Besseilanden de grootste partij is geworden. We hadden verkiezingen voor de Tweede Kamer in Nederland en ook op de Besseilanden. Het lijkt erop, maar het komt heel dicht bij elkaar, is dat D66 gewonnen heeft. Uiteindelijk 26 zetels, ook PVV, maar die hebben heel veel gedaald en D66 is heel veel gestegen. En het lijkt er dus op dat er een nieuwe coalitie met premier Rob Jetten in de maak is. Op Bonaire is ook D66 de grootste partij geworden. Er hebben 745 mensen op die partij gestemd, van de ruim 3300 die gingen stemmen. De tweede partij op Bonaire is ChristenUnie. Op Saba heeft ook D66 het hoogste aantal stemmen gehad, namelijk 103 van de 260 mensen die gingen stemmen. En daarna de tweede partij was GroenLinks PvdA. En op Sint-Eustatius heeft opvallend Nieuw Sociaal Contract de meeste stemmen gekregen met 65 stemmen. D66 ontving er 45. Wat wel opviel is dat het aantal mensen dat is gaan stemmen op de Besseilanden niet groot is. Zo zou het bij Sint-Eustatius rond de 10% hebben gelegen, het opkomstpercentage. Op Saba bijna 30% en op Bonaire iets meer dan 21%. En dat zijn geen hoge aantallen. Maurits de Kort beëdigd als gouverneur. Koning Willem-Alexander heeft gisteren zijn excellentie Maurits de Kort vanwege zijn benoeming tot gouverneur van Curaçao ontvangen. Gouverneur de Kort is beëdigd in aanwezigheid van de koning. Hij begint officieel op Curaçao op 4 november. Op die dag neemt hij het stokje over van Lucille George Wout, die 12 jaar gouverneur was van Curaçao. Theo Heiliger moet ruim $90 miljoen terugbetalen. Op Sint Maarten is de voormalig minister Theo Heiliger veroordeeld tot het terugbetalen van $92,1 miljoen voor het saboteren van een winkelcentrum en entertainmentcentrum bij de cruise terminal. Het gerecht in eerste aanleg bepaalde dat dinsdag. Er was al eerder bepaald dat hij aansprakelijk is. Nu is bepaald wat voor bedrag Heiliger moet terugbetalen. Hij was jarenlang een van de meest populaire politici op het eiland, maar hij zou zijn politieke invloed hebben gebruikt om het project niet door te laten gaan. Dit nadat hij volgens de eigenaren een deel van de winst had geëist. Dat wilden ze niet geven en toen ging het project niet door. Heiliger zit momenteel een gevangenisstraf van 5 jaar uit voor omkoping en witwassen. Politie pakt 2 mannen op straat. Dat is mooi werk van de politie. Die heeft gisteren 2 mannen opgepakt die in bezit waren van 2 vuurwapens. Ze liepen op de Dr. Maalweg en ze kregen het bevel om te stoppen. Toen probeerden ze te vluchten. Er kwam een achtervolging, die eindigde in de Elmerstraat. Daar kregen ze een aanrijding met een tuinmuur van een huis. Daarna renden ze weg. Ze reden dus eerst in de auto, toen een achtervolging. Knalde tegen een muur aan, rende weg en uiteindelijk moest de politie gebruik maken van hun dienstwapens om de verdachte te kunnen stoppen. Een van de mannen werd in zijn been geraakt en zoals gezegd werden ook 2 vuurwapens in beslag genomen. De mannen worden ervan verdacht eerder deze week een overval te hebben gepleegd op een bedrijf in Zeelandia. Tijdens die overval waren de mannen zwaar bewapend en hebben zij verschillende personen getraumatiseerd. Hoge boete voor voormalig penningmeester Sokoudi. De voormalige penningmeester van Sokoudi, dat is de Sociedad Curaçoleño de Diabetes, de diabetesvereniging op Curaçao, moet meer dan $67.000 terugbetalen die hij heeft verduisterd. Dat heeft de rechtbank bepaald. Sokoudi startte de rechtszaak tegen de voormalig penningmeester in april van dit jaar. En volgens Sokoudi heeft hij lange tijd er alles aan gedaan om het geld dat hij heeft buitgemaakt te zorgen dat niemand dat kon zien. Maar uiteindelijk is nu bewezen dat hij voor meer dan $67.000 naar zijn eigen richting had gesluist. Eerst probeerde hij een lening af te sluiten om de schuld volledig aan Sokoudi af te betalen. Dat is niet gelukt. Daarna wilde hij tot een bepalingsregeling komen en nu heeft de rechter dus gesproken. Straf van 46 maanden voor kinderporno.
Een 28-jarige man is veroordeeld omdat hij 3 meisjes in de leeftijd van 12 jaar heeft aangezet tot het maken van foto's, video's met seksuele lading. Hij bepaalde wat voor handelingen ze moesten uitrichten in die video's en dat ging heel ver. Hij kreeg de video's toegestuurd onder meer via WhatsApp, Snapchat en ook via, even kijken, ook via Instagram. En de rechter heeft gezegd dat het bewezen is, verklaard dat de man doelbewust de meisjes bedreigde en onder druk zette. Hij gaf ook aan, als je nu niet stuurt wat ik wil, dan plaats ik de eerdere gestuurde video's online. Een hele treurige zaak. Brand in appartement Goosieweg. Gisteren kreeg de politie een melding dat er een brand was uitgebroken in een appartement aan de Goosieweg. Onmiddellijk stuurde de politie een eenheid van Rio Canario samen met de brandweer van Rio Canario naar de locatie. De brandweer slaagde erin het vuur snel te blussen en te voorkomen dat het zich verder verspreidde. De schade bevond zich aan de binnenkant van het huis en er wordt onderzoek gedaan naar de oorzaak van de brand. Wij gaan even naar een break. We zijn zo bij u terug. Bida te mobilier. Ibo merece maneira mais fácil para atender bo assunto na bancário. Com a app novo de Banco de Caribe, tudo custa na bo alcance. Login fácil, hace transferência rápido e bo saldo sempre na mão. Tudo em solo aplicação. Descargue voor de App Store of Google Play, registrar em diz algum passo e começar a explorar a world. Rápido, seguro e desenhar para quadra com boa necessidade. Banco de Caribe. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. We hadden het er gisteren al over, het drama op Jamaica met orkaan Melissa. Die heeft voor heel veel schade gezorgd. Daarover later meer. Nu over de voetbalwedstrijd tussen Curaçao en Jamaica, die gepland stond op 18 november in Kingston. Vanwege de enorme ravage op het eiland gaat dat niet door, maar waar het wel doorgaat, op welke plek en wanneer, dat moet één deze dagen bekend worden gemaakt. De Extra schrijft vandaag dat er overleg wordt gepleegd, maar het nog niet duidelijk is wanneer de wedstrijd zal worden gespeeld. Volgens het Openbaar Ministerie op Curaçao versterken herstelrecht en mediation de mensgerichte aanpak binnen justitie. En dat is goed nieuws voor justitie, want het Openbaar Ministerie zegt een groeiende inzet te zien van herstelrecht en mediation. Over herstelrecht, dat is nu, wordt toegepast in het onderwijs, worden docenten getraind in het begeleiden van herstelcirkels op middelbare scholen. Daarmee worden jongeren geleerd om te gaan met conflicten, verantwoordelijkheid te nemen voor hun gedrag en relaties te herstellen. Mediation in strafzaken komt steeds vaker voor. En in september werden opnieuw masterclasses georganiseerd voor medewerkers van de politie en de gevangenis SDKK. En volgens het Openbaar Ministerie is dat goed voor de samenleving. Dan zijn er zorgen over de toegankbaarheid van de Kadouci-straat. Het is een geval van 1 persoon, maar het is wel een treurig geval. Hubert Paulina nam gisteren contact op met de Extra. Hij is gehandicapt. Hij heeft alleen nog maar de beschikking over zijn bovenlichaam en heeft een aangepaste wagen waarmee hij in de Kadouci-straat eigenlijk voor alle bewoners dagelijks te zien is. Hij regelt daar zijn zaken. Hij gaat over het mooi aangelegde stoeppad, maar vanwege achterstallig onderhoud kan dat niet meer. De wortels hebben de stoep
omhoog gedrukt. Dan moet hij over de weg, maar zoals u weet in de Caduciestraat, een drukke straat, wordt vaak hard gereden en dat levert gevaarlijke situaties op. Hubert Paulina heeft nu via de Extra de aandacht gevraagd van de autoriteiten om iets te doen aan deze situatie. Dan, zoals gezegd, internationaal nieuws. Naar Jamaica en Cuba heeft orkaan Melissa nu de Bahama's bereikt. Dat heeft het Amerikaanse orkaancentrum NHC bekendgemaakt. Melissa is intussen afgezwakt tot een orkaan van categorie 1 met windsnelheden tot 150 km per uur. In Jamaica was het nog een categorie 5 met bijna 300 km per uur de windsnelheden. Nu op de Bahama's worden ongeveer 1500 mensen geëvacueerd. In Jamaica is bekendgemaakt dat in ieder geval 30 mensen het leven hebben gelaten. En ook in Haiti zijn veel mensen overleden, onder meer als gevolg van overstromingen. De Verenigde Staten hebben zoek- en reddingsploegen naar de getroffen gebieden gestuurd. En de Britse regering heeft vliegtuigen gecharterd om Britten op te halen uit Jamaica. Het ministerie van Buitenlandse Zaken heeft volgens een verklaring een beperkt aantal vluchten vanuit Jamaica voor Britse burgers gecharterd. Dat gaat om voor de meest kwetsbaren, zoals mensen met gezondheidsklachten en kinderen, die krijgen voorrang. En daarnaast zijn er natuurlijk nog lijnvluchten waarmee mensen ook naar huis gaan. Het Verenigd Koninkrijk heeft ook ruim 2,5 miljoen euro beschikbaar gesteld voor de eerste noodsituatie in Jamaica. We houden het voor u in de gaten, net zoals we al het nieuws voor u in de gaten houden. En dat blijven we ook doen. Morgen weer. Ik hoop u dan weer te zien. Het allerbeste. Tot ziens. Dag.